11 kanonsje om de boze geesten te verdrijven. Net voor één. Het begin van alles. En dan is het afhankelijk van wie lang het seizoen is, wat we allemaal te doen hebben. We hebben dit jaar een heel lang seizoen. Maar het begin blijft altijd beginnen. Dus, Er is een nieuwe regel. Ik heb hem niet bedacht. En die regel zegt dat de wapens van de stadsgarde lijken op echte wapens. Ja, dat nemen wij serieus. Dat vinden wij niet raar. Dat vinden wij heel bijzonder. Dus we zijn met mannenmacht, met vrouwenmacht bezig om degene die over die regel gaan te laten inzien dat dat echt flauwekul is. Want wie de stadsgarde kent en alle familie van de stadsgarde weet dat de wapens overal voor bedoeld zijn, behalve om te schieten. Ik hoorde net, gaat bijzonder aan de hand met de geweren van de stadsgarde. Ja, ja, Alphen aan de Rijn aangescherpte wetgeving en de geweren die verhaaien hebben, mogen niet volgens de wet. Dus die durven momenteel ook niet dragen. Want we vinden wel dat we aan de wet moeten voldoen. Maar dat wil nog niet zeggen dat we ons bij neerleggen. We gewoon kijken naar een gepaste oplossing. En dat voor iedereen verneudig, van hier tot aan Den Haag. En in zo'n lang seizoen zit je dus met een hele hoop dingen bezig. Wat is eigenlijk de bijzonderheid van dit jaar nog? Ja, we hebben ons eigen gardebal. De week voor de vastelavond, de zondag, is het gardebal bij ons in het Witte Kerkje. Kom erbij, kom er naartoe, want het is heel gezellig. We hebben een goede huisband, de Badmutsen, die de hele dag doorspelen. We hebben een paar goede artiesten en vooral heel veel gezelligheid. En de lui hoeven niet bang te zijn, de geweren zijn niet echt? Nee, we zitten daar niet. Schoon vastelavond. Hetzelfde na. Overhandig ik aan de stadsgarde met de vraag, ben er zuinig op, onthoud waar die voor staat, voor al die mensen in de stad die graag mee willen doen aan een schone vastelavond. En ik wil hem heel graag op carnavalsdinsdag weer terug. En dan maken we daar zoals gebruikelijk weer iets heel gezelligs van. Doen we. Schone vastelavond. Schone vastelavond. Burgemeester. Schone vastelavond, traditiegetrouw elk jaar. Als het zoiets is, als de shirts zijn, dat is voor dik ook hier. Uiteraard. Ik was met het 11e shot aanwezig, maar dat is gekomen door gisteravond. Maar het gezellig gisteravond dan? Nou ja, het was de 10e van de 11e. Nee, het was druk op het plein. Ja, was leuk. Ja, de Bakkersclub dit jaar gaat bijzonders op het programma. Ja, zeker. Ja, zeker. We zijn massaal naar het fitnesscentrum Le Chevalier aan het gaan om de pols los te krijgen. Nog een heel gevecht, maar het gaat lukken. Het gaat lukken. Mieke heeft de kelk laten poetsen en weer op laten kalafaderen, want dat was zo scheef wie een mens van 90. En er staat er nu weer 4 bieren bij ons in de etalage, wachtend op de nieuwe bakkers. Ik begreep goed dat gerucht de Poolse getraind hebben en zo. Ja. Maar ik hoorde net de burgemeester over de nieuwe wapenwet, hebben ze ingeleverd de wapens. Ik heb alles ingeleverd. Behalve het geheime wapen, dat ligt nog ergens in het kastje. Wat daarover voor de nieuwe bakken zo? Dat werd, ik dacht de 6e, de eerste zondag van januari. En moet over dat dit jaar? Ja, bij ons. Wat wil ze? Hoe is bij ons? Ja, nee, Maastricht er wel welkom. Oh nee. Loeser, als je van Maastricht afkomt en gaat je op de rotonde, de eerste weg rechts, de weg links, zoals allemaal van dat graafwerk, zandvormpjes, ummertjes, de hele mikmak. En dan is het Schuitenberg, nummer 55. Niet bij 56 zijn, daar hebben ze geen drank.
Schone vastelovend, kamerad. Heet helemaal lucky. Kom hier, knuffel. Van de 11e. Heel veel verklede mensen onderweg. Hoe gaan ze allemaal hier? Naar Maastricht? Nee, niet allemaal. Die is gewoon naar het Bergerboetefestijn in Berg. 11-11, we zijn gestart. We zijn gestart, ja. En, het is pinovol, dat is helemaal te gek. Boeteverwachtingen? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ja, zeker. Ik denk dat Ja, zeker. hier hadden we alleen maar over kunnen druimen. Dus jawel, heel chic. Ja, als je dat zo bekijkt, dan kinderen nog heel veel met de vastelovend op zo'n dorp. Ja, toch wel, ja. Oh, een klein dorp Groningen zien, hoor. Zo'n dingen. Ah, en dat is terug nog, dus laat maar komen allemaal. Ja, nadat de vastelovend dit jaar heel lang weer, is het al vreugdvol. Het is al heel vroeg begonnen, inderdaad, ja. Ik wens je heel veel succes en dan gaan jullie allemaal weer door gaan nemen. Ja, zeker, potje gewoon weer door. Heel veel succes. Dankjewel. En vastelovend, John. Zo is het ook een vastelovend, toch? En dat er nu hier in Berg te doen is, wie vult dat? Helemaal geweldig, helemaal geweldig. Prachtig georganiseerd door de organisatie. Ik weet niet wie het georganiseerd heeft, maar het is helemaal geweldig. Dus toen werd ze een van de vaste bezoekers hier. Altijd. Zo naar vastelovend. Geer ook, Tom. Wat ga je ze reclame maken? Waar is dat? Weer CV Nooitje nog. En hoe is dat? Wat is dat? Dat is een vriendengroep verzameld van moper, deelgaat, gingen, zussen, alles bijeen. Alles bijeen. Wanneer is het ook te doen? Vertel het even tegen de kijkers. We lopen 4 optochten met de vastelovend. Op zaterdag op het deelgaat, op zondag in Eg, op maandag in moper en op dinsdag in zussen. En we zijn met een stuk op 50 man en we amuseren ons keigoed. Het kokende vuur ging er neer toch? Hè? Iedereen is evenveel. Iedereen is evenveel. Ja. Dat is het beste, dat is ook het schoonste met de vastelovend. Voor de eerste keer hier in Berg. Ik wel, de rest is vorig jaar al geweest, maar nu zijn we weer met een deel man hier. Ja. Schone vastelovend. Dankjewel, Gero. Wie voelt het zich hier in Berg? Ja, geweldig, geweldig. Heel erg zo'n, heel erg zo'n. Leuk, lekker gezellig. Was je niet nog het eerste voor het eerste jaar? Vorig jaar al, vorig jaar ook al. Vorig jaar, toen was het ook heel erg zo'n. En dan werd hij steeds drukker. Ja, hartstikke druk, maar heel gezellig. Heel gezellig. Wilt ze de bril liever kopen dat ze prijskaartje nog trouwens laten hangen? Welk prijskaartje? Hij is te koop, de brillen. Dat is te koop. En het is zo, maar wil ze nu nog zo onder beginnen en ze een vastelovend ongeveer 3 maanden duur. Ja, zo is het. Zo is het. Schone vastelovend. Dankjewel. Hoi hoi. Vastelovend samen. Vastelovend samen, dag. En al vroeg aan de gang? Ja, zeker, op die erbij, hè. 11 bellen heeft de break van het seizoen, dat moest erbij zijn natuurlijk. En ja. En ze doen terugkijken op het afgelopen jaar. Ja, geweldig. Ik mijn spreuk niet te veel meer hoort. We zijn goed geroepen. Heb ik alleen ten huwelijk gevraagd, dus we zijn in de vastelovend met z'n getrouwd. Alles erop en eraan, een super vastelovend seizoen gehad. Ja, genieten, genieten. Het is eigenlijk een meesterlijk vriendschap. Absoluut. Ja, en nu nog, volgende week zaterdag is het gedaan. Dus vandaag even feesten. Vrijdagavond nog even. Ja, dan zaterdag geef ik straks over aan de nieuwe. En dan wens ik deze pas heel veel plezier. Dan rest ik nog maar één ding te zeggen, want eigenlijk moest de prins weren om heel veel plezier met te maken. Absoluut. Sowieso het vastelovend zit hem bloot. Maar als prins, dat is geweldig. Dus bij Deegwegen niet de laatste loodjes het zwaar? Nee, absoluut niet. Even genieten nog. Genieten. Dankjewel. De meeste prinsen die nu nog rondlopen in de vastelovend, dat zijn allemaal aaien. Die treden binnenkort allemaal af, de meeste de volgende week of de eerste week van de vastelovend. Maar kijk nog maar eens heel even met, want ze kosten niet wachten in Poststad. Ze hebben zo'n goede vuurgangerroute gezocht dat ze vannacht moesten uitroepen.
Vasteloven samen van Oet Postert. Gevraagd gaf wat we op de 10e van de 11e al een poster doen. Hier werd inderdaad vannacht de prins uitgeroepen. Gezet, ik heb mijn muts nog niet op. Ik ga me te strikt aan. Morgen vroeg 11:11 met de knonsje de remun zit ik de muts weer op. Maar we gaan nu eens kijken. We hebben de nieuwe voorganger geweren van Postert. Nummer 20, hier is het politie. Hier gaan we op zoek. We gaan op zoek naar de nieuwe prins van de Biemussen. Ik ben even stoppen. Je bent nooit meer klaar. Hallo. Die zijn nog niet klaar. Heb ze de camera aan? Altijd. Zal die dan? Soms op, man. En die anderhalve zie je, maar dat is nog niet een... Hij is wachten op zijn boeks. Vasteloven samen. Ja, vasteloven samen. Toen was nog niet verkleed, die ben op een box aan het wachten, die moet nog komen. Ja. We wachten het heel even af. Wanneer wist ze dat ze ging zweren? 17 juni. En trek je gezegd? Tuurlijk, ik heb wel ja gezegd, maar ik heb eerst even afgewacht hier of we struikelen met hem sumje. Ja. Nee, zeker. Ja. Toen werd ze wel aardig vroeg goed geroepen. Dat werd een hele lange zit. Dat doen ze bij ons eigenlijk altijd. Het seizoen wordt bij ons eigenlijk direct met de 11e of de 11e ingeluid. Ja. Stel ik heel even voor aan de kijkers van TVL. Goed, ik ben Erik Kensen, ik ben 27 jaar. Ik ben geboren en getogen in Moervoort. En 21 jaar geleden ben ik in Postert komen wonen. En voor de liefde natuurlijk. Hè. Ja. En sinds dat tijd wonen we samen in Postert. Stel, doe het ook even voor. Ik ben Kitty Henze. Ik ben geboren en getogen hier in Postert. Tegenover van dochter van Johnny Gerder van de frituur. En al heel veel jaren samen, vanaf mijn 13e samen met deze mens. Ja, inderdaad. Nou, doe dat maar eens voor. Hè? Nou, dan moet genoeg toch wel springen wie de gekken dadelijk. Ja, of gewoon direct aardig het gas geven, joh. Dus we beginnen langzaam oranje wieten te gieren, joh, maar... oh. We gaan het heel even afwachten als de boxer is. Ja, inderdaad, joh. Oh ja, het is film gedaan, geen bron. Hé, die boekzak zit die binnen. Tien, andersom. Godverdomme. Wat een ding, ja. Net binnengekomen, wel eigenlijk gelaten. Ja, we hebben een beetje vertraging gehad met de doeltrop. We waren zo schoon binnen daar dat we het een beetje gelijk hebben. Omdat ja, de sfeer is goed daar. Dus dachten we wachten nog heel even. En nu is het eraf getraaid en dan mocht eigenlijk de nieuwe prins tevoorschijn komen. Ja, maar weer zo te niet te wachten op de box. Ja, goed. Ja, voor de nieuwe prins goed moeten doen eerst. Hè. Vlot, naar achter gestuurd, doen de goed. Dat ver ook weer kennen met ons programma. Eigenlijk, als ik het goed begreep, kost je geen afjes van nemen. Heeft het zo goed gedaan? Ja, het is zo goed gedaan, absoluut. Het is een goede voorganger geweest en er is ook iedereen stolz op geweest. Ja, werd goed opgenomen in de vereniging. Absoluut feestnummers, allebei. Ook prinses Hanske natuurlijk. Maar nu de nieuwe? Ja goed, het is afwachten. Ik hoop dat we de goede keuze hebben gemaakt. En het zal zich dadelijk goed wijzen. Zo wie dat ik hem nu ken, wel, denk ik dat je een heel goede keuze hebt. Daar dachten we als Prinsencommissie ook over. Hebben we haar natuurlijk benaderd. Hè. Och, helemaal in volle maat. Chic, hè. Even moeten passen. Welke adjudant heb ze? We hebben er 4. Hetzelfde als het vorig jaar zijn we gelukkig geprijsd met 4 adjudanten. 2 komen uit de vereniging. Dat is Marco en Tom. En dan heb ik 2 jongens wat bij ons fulltime in dienst zijn in de zaak. En dat is Mark en Rick. Dus ja, we zijn goed bedeeld. Heb je ook een liedje of zeg? Want de meeste prinsen zingen allemaal. Ja, we hebben inderdaad een liedje opgenomen voor, samen met de adjudanten. Voor ja, een beetje meer stemming te brengen in de avond. Ja. En wat voor liedje heb je uitgekozen? We hebben een liedje van Vleesboeket, één ding. En daar hebben we onze eigen tekst op geformuleerd. Wat een beetje passend is voor het thema en onze spreuk, zal ik maar zeggen. Ja. Nou, dat is even dicht misschien terug dadelijk op het Prinsenslagerfestival van TV11. Als dat een uitnodiging is, dan zijn we weer daar. Nou, dan rest me eigenlijk nog één ding te vragen. Wie gaat er dadelijk door het leven? Erik de Tweede. Erik de Tweede. Erik de Tweede, dat wordt weer. Ja. Ja. En de vrouw is de prinses. Dat is de prinses Kitty. Ja. Prinses Kitty erbij. En dan op zo'n een spreuk nemen gaan. Ja. En dat wilt u nu horen zeker? Tuurlijk wil ik me horen. Als ze vaste leven wilt verleven, moet ze alles geven.
En dan is het ook klaar. Ja, ik weet dat ze dan 3 keer wilt huren. Ja, ik wil hem Als ze vaste loven wilt hebben, moet ze alles geven. En nu allemaal? Als ze vaste loven wilt hebben, moet ze alles geven. Gewoon een vaste loven. Zo, dank je. Nou, we gaan dadelijk naar Café de Sport daar. Er wordt een klein toneelstuk opgevoerd en op een ludieke manier brengen we dan Prins Erikje 2 november. Dan maar eens komen. De moons wat mij betreft rijden Jansen Bagger met een eigen jas, maar dat hoeft niet. Die kandidaten doen ze al niet meer eigenlijk. Ja. Goed. Juffrouw, stel iets aan ons voor. Ik ben Tessa. En ik ben een panel. Een panel. Nou, ik ben Gertje. Ik ben een ex-boerenbroed. En ja, vandaag ben ik ook panellid. Is goed. Plat. En soms gedaan is. Patrick Joris, even een applaus. De volgende dorpsgek hebben we ook klaar staan. Jacobus Derks, ook wel bekend als Keup. Zeg ik lekker jong. Ja, Jansen Bagger gewoon niet verkeerd geweest. Je know wat ik ga niet doen. De heer Sven Schmitz. Een van deze man kost het wel eens zien, of is het gewoon? Wem denkt dat het Patrick Joris wordt? Je hebt er echt een bal verstand van, hè? Wem denkt dat het Kuip wordt? Ik ben gewoon dat hij zelf geluid met mij doet. Sven, wem denkt dat het Sven wordt? Nou, laten we eerlijk zijn, we zijn aardig in de buurt allemaal. Goed. Wie volk heeft ze nog weg met vandaag? Dat is niet wie veel vuur, maar wie volk heeft ze nog weg? Er zal er geen doorsliegen. Wie was ze dat dan geworden? Door jarenlange ervaring bij de feestmeesters en de doorsvleugels. Ja, de vraag is natuurlijk weer eens 1, 2 en 3. Ik wil eens even aan deze mannen vragen. Wilt de echte van u 3 eens opstaan? Of, ja, weet ik niet. Allee, dit zijn 2 vlekken jongens. Wij mensen het doen. Sven, wat heb je dan gedaan? Want zo'n breed bus doet helemaal sinds er is wangelen. Laat maar eens gaan. Wat is er los? Eens gaan. Je hebt er geen bellen? Nee. Olaf, volgens mij was er niet omdraaien. Ik heb een brugje. Ik heb een brugje. Oh, ik heb een brugje. En daar komt het zeggen. Hoe doe je dat met mij? Oh, Olaf. Daar was het niet. Ja, dat is nu, ja. Geen feest, zal ik zeggen, zonder dat TV11 is geweest bij jullie. En Scheren en Prins doet erop. Laat het ons dan weten, als je gegeven hebt dat veer komen, kom veer naar euch toe. We schakelen nu over op dit moment heel even naar onze correspondent Tim Hebbe. Die is met een of ander joekskapel, als je dan een hand in zwam, ik weet het ook niet precies. De joekskapel heet in ieder geval aan de riem. Kijk er even met.
Mijn naam is Jules Keunings. Ik ben voorzitter van Joekskapel aan de Reem. We hebben inderdaad een jubileum en we bestaan 40 jaar dit jaar. Dus vandaar ons feest met de Nacht van Aan de Reem, wat er nog aansteken komt. Aan de Reem is ontstaan uit de zwemclub SZ. We hebben 40 jaar geleden, op 24 augustus 1978, een feestavond gehad van de medewerkers meifeesten. Dat waren allemaal mensen die waren aan de zwemclub SZ verbonden. En op de feestavond daar is voor het eerst in een clubverband muziek gemaakt in de vorm van een soort Joekskapel. En daar is eigenlijk Aan de Reem moeten staan. En Aan de Reem, dat is een jel. Die vroeger gebruikt werden door de waterpoloclub, waar we al deel van hebben uitgemaakt. De waterpoloclub van SZ. En daar was, als er een wedstrijd begonnen was, de jel die voor afging, Aan de Reem Kassa. Aan de Reem Kassa. En daar komt Aan de Reem vandaan. Ik kan zeggen dat het voor mij geen 40 jaar vult. Ik heb eigenlijk het idee dat we al een heel aantal jaren samen zijn, omdat het allemaal zo automatisch gaat. Dus eigenlijk altijd geest je zwaal naar de repetitie met plezier, als ook de optredens. We doen dat het hele jaar door. We zijn dus niet alleen met carnaval actief, maar eigenlijk ook het hele jaar door. We repeteren dus in principe elke maandagavond. En men moet al een verdomde goede rij hebben als men zich daarvoor aanmeldt. Dat komt eigenlijk sporadisch voor. En dat betekent dat eigenlijk iedereen het in mijn ogen naar zijn zin heeft. En ik hoop dat we dat ook hier nu vanavond, maar ook tijdens de optredens die we hebben uitstralen als club. Nou, ik denk dat we ons allemaal als één grote familie mogen voorstellen met ups en downs. Begrafenissen, bruiloften, kinderkriegen, alles maakt ze met, alles in het persoonlijke vlak. En dat is voor mij een hele grote drijfveer geweest om 40 jaar vol te houden. Nou, ik denk tegen elkaar besloten wie die jongens zeggen, dat is één feest. Dankjewel. Dankjewel. Proost, hè. En een dag later kon ze verslaggever Tim hebben weer aan de slag bij het uitroepen van de nieuwe Mulder. Dat is de traditionele opening van de vastelavond in Zwamen. Ja, ik ben Sjoerd Koorlang, 33 jaar en ik ben de 24e Mulder. Ik moet dit jaar de Mulders voor gaan. Ze hebben mij laat september, 30 september precies, hebben ze mij gevraagd. Dat is eigenlijk vrij snel, ik zag van ja, ik doe het. Oké, ja, en dan moest het nog stilhouden natuurlijk. Wie ging dat? Is het makkelijk geweest of was het ook best wel moeilijk? Ja, eigenlijk moet ik zeggen wel redelijk makkelijk. Ik ging me makkelijker af dan ik gedacht had. Natuurlijk, lekker hier en daar hoor je de naam wel vallen, maar ja, dan moest ik gewoon spelken, moest een match spelen. Nou heb je meneer Ede Mulder staan met een recept aan, daar je ook heel druk. Ja, de Mulders hebben niet eigenlijk een eigen thema of spreukjes zoals ze nu, maar we doen al jaar en dag met het motto van de Hopslokkers en dat is dit jaar, dat is geluk. Hij is niet gans goed jong. Maar dit jaar gaat het net geen anders. Hier is voor u Sjoerd Koorlang.